Goedenavond, dit is Zeeland Nu van zondag 19 oktober... met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Honderden mensen waren gisteren aanwezig bij de stille tocht voor de 29-jarige Ayse en haar 5-jarige dochter Kiaiza. Het tweetal kwam op 6 oktober door geweld om het leven. Dat schokte de omgeving. Je kan het gewoon niet bevatten dat een moeder haar kind om het leven brengt. En daarna zichzelf. Dat zoiets kan gebeuren, dan denk je, ja, dat moet in een vlaag van verstandsverbijstering gebeurd zijn. Anders kan je dat niet echt bevatten, weet je. En dat doet je verdriet. Ja, dat komt binnen. Mijn vrouw was een collega van haar, die zat in hetzelfde team. Het heeft ontzettend veel impact gehad. Ik heb er zelfs 1 nacht gewoon bijna niet van geslapen. Dat je denkt van, hoe kan dit? Wat doet het dan met u als u zoveel mensen om u heen ziet? Nou ja, dat geeft toch dat er, ondanks wat er nu in Nederland gebeurt, dat er toch gelukkig momenten van verbondenheid zijn. Waarin iedereen, zwart of wit of wat voor dingen dan ook, zeg maar, dat je toch samen kan zijn en samen één gevoel kan hebben. En dat is heel erg mooi. Hoe zijn die afgelopen weken nou voor u geweest? Vreselijk, ja, vreselijk. Ik kan niet met woorden omschrijven hoe dit voelt, hoe dit is. Hoe ga je ermee om? Ja, het is mooi om te zien dat er zoveel mensen komen. Voor de familie is het heel mooi om te zien dat iedereen hier staat voor ons eigenlijk. En om toch te laten zien dat ze denken aan Kiaiza en Ayse. De situatie is gewoon heel verschrikkelijk, vreselijk, pijnlijk. Op 24 september ging het helemaal mis bij de broodbakkerij van Bliek in Middelburg. Nu, ruim 3 weken later, wil Julius Bliek samen met zijn broer, eigenaar van het bedrijf, er voor het eerst over praten. Het is heel dramatisch om hier naar te kijken. Dat doet ontzettend veel pijn. Maar tegelijkertijd zijn we ontzettend blij dat het alleen bij puin is gebleven. En dat onze mensen, de BHV'ers, gelukkig de bakkerij goed kunnen hebben ontruimen. En daarnaast de hulpdiensten die ook heel snel te hulp zijn geschoten. De brandweer die gezorgd heeft dat de kant waar we nog staan, dat het overeind is gebleven. De buren, dat ook, hulde daarvoor. En de overige hulpdiensten ook die heel snel alles hier onder controle hadden. Dan is het wel zaak van, ja, het is een bedrijf. Er werken misschien wel 100 mensen, hè? Je krijgt een dreun, maar de volgende dag is het alweer heel snel met je team, zeg maar, de rug rechten en kijken wat is de situatie en hoe gaan we vooruit. En vooruit gaan ze. Er is een tijdelijke locatie gevonden waar vanaf half november gebakken gaat worden. Maar uiteindelijk willen we heel graag terug weer naar de Arnesteinweg, naar ons oude plekje, zeg maar. Het is gewoon eigenlijk nu een bedrijf, want nu heb ik 48 vrijwilligers. 48, begonnen met 3. Ja, inderdaad. Dus dat is echt ontzettend mooi gegroeid. De kringloop in Sint-Annaland viert dit jaar een jubileum. De winkel met tweedehands spullen begon 5 jaar terug met 1 kleine ruimte. Nu is hij 1500 vierkante meter, verdeeld over 2 etages. Het is gewoon enorm uitgegroeid. Ik ben begonnen in de coronatijd. En toen begon het opruimen bij iedereen. Dat is voor heel Nederland wel bekend. Nou, ik wist niet waar ik alles moest laten. Dus ik ben stukje bij stukje heb ik erbij gehuurd. De winkel is uitgegroeid tot een begrip in de regio. Niet te onderschatten is het welzijnsaspect. De winkel brengt mensen op een laagdrempelige manier samen. Puzzelen met z'n 2, een praatje maken of samen koffie drinken. Leuk, gezellig. Beter als alleen zitten. Beetje lachen, beetje praten. Ook wel eens een beetje roddelen. Het hoort er ook bij. Dus kijken wat een mooi iets dit is. Maar ook gewoon de dingen die anders weggegooid zouden worden, hebben een tweede leven. Dus ik denk ook dat de toekomst, dat dit zeker blijft, zo'n kringloopwinkel. Ja. Deze ochtend hadden we te maken met wolkenvelden. En de zon had het nog weer eventjes moeilijk. Maar in de loop van de middag kwam de zon steeds beter tevoorschijn en kwamen er brede opklaringen vanuit het zuidwesten. En we hadden vanmiddag maximumtemperaturen van 15 à 16 graden. Vanavond en vannacht wordt de bewolking weer dikker en het gaat licht regenen. De wind is matig uit het zuiden en het kwik komt te liggen rond 14 graden. Morgen krijgen we af en toe zon, maar ook enkele buien. En vooral in de loop van de middag en avond kunnen dat enkele pittige exemplaren zijn, met daarbij kans op onweer.
De maximumtemperatuur ligt morgen ook rond 15 à 16 graden bij een matige tot vrij krachtige zuidenwind. De dagen daarna blijft het wisselvallig met temperaturen rond 15 graden. We hebben regelmatig te maken met buien. Op woensdag blijft het wat droger en later in de week krijgen we een harde zuidwestenwind. En tot zover Zeeland Nu en ook het korte weerbericht. Meer vindt u online en ook in onze apps. Ik wens u alvast een heel fijne zondagavond.